1983, solliciteren! Perspectieven voor de toekomst, weer en ook maar nou. Al heb ze al bezweden in de universiteit en boos. Maar pas er nog niet, ik ben weer de psycholoog. De volgende jaren, machine ben geloosd. Solliciteren, solliciteren. Wat ze nou geschreven, wat ze nou geschreven, wat ze nou geschreven, schreef maar ook niet. Sociale diensten, dat is alles wat je hebt. Als er in de brengen, vaak werk dus niet liever. Aan het team, een jonkie die van langs de controleur kunt doen. En die als solliciteren, solliciteren. Wat ze nou geschreven, wat ze nou geschreven, schreef maar op. Danke, danke.